de Loense de schoenpoetser. Die gewoon met schoonwiks en beurseltjes en negeltjes in schoon houden. Dat hij nog probeert zijn kop recht op te houden om te kunnen concurreren tegen die grote machten. Je weet wat van ik verwacht wordt, we doen het al ongeveer 30 jaar. Die jongens, dus die wat een stang op de fiets hebben, die roepen na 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 na. Hey, we kalten hier van Alzheimer en zoeken, die zitten toch hartstikke in orde, goed zo. Dan ga je de jongens, de macho's. 1, 2, 3, 4. Dat klinkt net met de wieder, zengerknaben, maar dan niet misbroek. Dan gaan we nu de vrouwen, de meisjes. En je weet het is niet populistisch bedoeld, maar denk nou, uw mam, uw oma en al wat te veel zo, die heb ik een kut te zeggen gehad. En nu moet Gerrit van de Graaf schieten. Nu alleen de meisjes. 1, 2, 3, 4. Dit is echt niet slecht, maar nu het geweld voor de jongens. 1, 2, 3, 4. Met bemoeien, maar voor de jongens en de meisjes wat als koppel zijn gekomen, hè, meisjes. Als nu vannacht, als je strak om een uur of twee, dus tegen die kloot in het bed liggen, dan zit tegen de aan te duwen. Weet je wat ze zei? Weet je, je kent het zo goed, kwaak dich maar rijden. Maar de meid... in Leeuwen, stuk in de kaart. Ze brengt nooit meer bier. Dan zit ze bij de ergens, daar zit ze alweer. Want op dat bandwerk lig ik zo op de maag. Maar is het dan weekend, stak in de graag.